Simmelen, welkom bij de workshop van Klei Obscuur over eierdopjes in de vorm van een dino. Ik ken hier een voorbeeldje gemaakt. Het is eigenlijk een beetje voor de kindjes vandaag, maar ik weet dat ook iets voor de kindjes doen. Er zijn er ook superveel volwassenen die dat ook doen. Dus doe je ding. Ik vind het zelf superleuk om te doen. Kijk, boetseren hebben we hier. Maar hier is nu een dinootje, maar ik zou zeggen, voor vooral je eigen inspiratie. Ik heb hier een koetje gemaakt. Het is een klein beetje zacht. Dus ik kan ook perfect een koetje doen. Een poesje, wat hij wilt. Maak je hier door een heel fantasiefiguur van, dat is ook wel. Maar kan je een paar boosjes dingen doen over eierdopjes. En ook van, hoe zet je nu die starter op? Ik weet het, er zijn heel veel kindjes die vrij into dino's zijn, dat van vandaag. Dus, voilà, bij deze gaan we eraan starten. Ik ga beginnen met het eierdopje. Ik ga dat proberen een beetje af te pakken, ik weet niet hoe het gaat. Lalala. Ja, oké, goed. Ik ga beginnen met het eierdopje. Ik heb dat nu wel over voorbereid. Omdat ik vind dat het belangrijk is dat het klei een beetje droogt. Voordat je er verder mee werkt. Anders vertrekt het een beetje van vorm. Ik ga toegang van mijn koetje. Ziet, het is niet meer perfect rond. Maar ja, het kan ook niet perfect rond zijn. Whatever. Maar je verstaat wel wat ik wil zeggen. Ik ga dan de weg nog wel moeten werken. Voordat het klei een beetje een eierdopvormpje weer krijgt. Dus zo zeggen, maak je vormpjes op voorhand. Laat het zo'n nurtje liggen. En toen gaat dat beter gaan voor dat mee te werken. Ja? Goed. Oké. Dat is voor die eierdopjes te maken. Ik ga even mijn tabletje hier aan de kant zetten. Ik kijk nooit hoe je ziet hier. Hey Karin. Dus hoeveel weeg ik voor die eierdopjes? Het zijn weer met tuinpotjes dat ik ga werken. Dus chest ram. Kijk maar, vent, 2 chest. Jongens, top, perfect. Dus, voor dat eierdopje nu te maken. Maak je een schoon bolletje. Dat is belangrijk. Dat je start van een schoon bolletje. Oké. En dan steek je in een duim in. En je moet echt trouw werken, want het is mijn klein potje en de vorm is nu wel belangrijk. Meestal zeg ik van, je moet er niet veel achter kijken, maar nu moet je er wel een beetje achter kijken. Verstaat? Oh ja, het moet wel meer dopje zijn, je mag het wel eens ook zijn. Dus je werkt dat trouw. Je ziet dat ik heel die bewegingen doe. Dat je als dan eigenlijk zo moet mijn nu aan toe werken. Mijn nu aan toe en voelen van hoe dik zit ik hier. Komt dat hier wel goed? Ik heb hier nog een beetje de fasje over voor het te duwen. Ga, nee, verstoot het een beetje. Wat moet je wel opletten? Dat je neertopje iets groter is nu. Of dat je neertje erin moet inpassen. Verstoot het? We gaan nog met je krimp zetten van je klei. En zeker, ik werk nu met trooiklei. Je weet dat ik geen boetseren met trooiklei. Zie, voor zo'n kleine dingetjes. En zeker voor mijn kindjes. Trooiklei is meestal een hele vettige klei. Heel aangenaam om mee te werken. Dus als kindjes zijn niet ook geen die korrel van de chamotte erin. En volwassenen ook niet, soms. Zeker niet zo'n fijne dingetjes. En ook duimpotjes vind ik ook wel altijd goed met trooiklei. Dus, ik ga verder doen. Je moet letten op je grootte van je neerdopje dat iets groter is. Of dat je verhoogd hebt voor je neertje. Misschien kun je een keer neer te vrije houden. En dat wil ik erin passen. En zorgen dat dat een beetje wat weer kan. Verstoot? Dus ik pees dat 3 me verre was in. Ik weet niet hoeveel ze dat is. 5 centimeter? Is het 5 centimeter? 4? Ja, misschien. Goed, dus dat zet ik aan de kant. Omdat ik zei van, we gaan dat even laten drogen. Om dat niet te veel zo vervormen. Oké, volgende. Beentjes. Kunnen die maken dat ik voorin gemaakt heb hier. Maar zoek de afbeelding van dinosaurussen. En dan ga je heel veel inspiratiemateriaal kunnen doen. Van hoe dat er nog kan gevormd worden. Ik heb dat vroeger hier een keer in een boekje gevonden.
En ik heb een kopietje van gepakt in te doen. Dus dat is nog van mijn oude blauwe hier. Dat ik hier nog leg. Oké, okay, modderbeentjes. Krollende worst. Van ongeveer. Ik ga het hier doen. 4 à 5 centimeters. Ik wil even zeggen hoe je aan het kijken zit. En je wilt die tekstjes weg. Moet je naar links of naar rechts swipen. Toen zie je de mensen niet meer die reageren. Dus, je kunt hem nog een masker vergeten. Ja, wachten we. Joink. Voilà. Dus, het doen een saucis van rond de 5 centimeters van rond de 2 dikte diameter. Ik ga hier die lele tutten een beetje afsnijden. Dus pees op 3 vijfde zin. En toen pak je een bustle. Ik heb zoveel van die bustels die onder de stijl kwijt zijn. En toen spoor ik dat. Want hoe dat dan nu deuren stekt. Hele molle deuren. Wel een beetje zorgen dat je een beetje in de min zit. En je doet dat zo. Kun je dat nu eigenlijk raken. En ook halmo. De vorm speelt me niet zo rol. Het is nu voor de beentjes. Voilà. Zo. Kijk. En hij tadden. Hij de buzzeke. Ik vind dat vrij tof voor te doen. Het is wel mensen die er ook op die manier vazen mee maken. En ook zelfs. Die dat echt heel wee. Hele molle. Dat doet gewerkt in. Die dat heel meester zijn geworden. Ze moesten er werken toen in vazen. Ze er werken toen. Ze beginnen met tadden. Dus wat dat gedaan is, steeds een dikker in, wat dat gedaan is, weer een dikker in. En zo, de broomstick method, noemt dat. De borstelsteelmethode. Nou, ik had een vrij tof ding doen. Oké, maar, we zijn aan de dinosaurussen bezig. Voor die beentjes, ga ik hier nu, met mijn achterkant van mijn mesje, een achterkant, een klein schreefje in doen. Ik ga dat aan de andere kant ook doen. Ik ga eens kijken naar mezelf. Voilà. En zo. En plooi dat toe. Plooi dat toe. Beetje tegen elkaar. Hoe duur dat je houdt, beentjes zijn. Ik zie hier maar de meest eenvoudige dingen aan toe in mensen. Voor dat een beetje haalbaar te doen. Voor mijn kindjes dat te doen. Dus dat is al zeker haalbaar. Zo. Voilà. Oké, okay. Met een poe. Voilà. Volgende. Een skiffeke voor op de boetseren. Weer een uitje. Gewoon een lapje uitje. Kan ik mijn plankje werken. Gaat niet te... Zo. Voilà. Je legt het op je plankje en met een uitje vormtje of met een cirkelje dat je de rondsnit kan ook. Moet de vorm geen uitje vorm zijn, maak je een cirkelje. Ja? Dus de beentjes gaan we erop zetten. Beetje krasjes. Hier ook een beetje beentjes, beetje krasjes. Voilà, beetje slip. En zo. En ik ga dat klein beetje nog van achter zetten, omdat ik hier her nog poeten van aan doen. Hier van voren, tien. Ik heb hier ook nog een vingerbusteltje. Voor ik eens kunnen door rond te gaan. Voilà. Zo. Oké, okay. We zijn al zo ver. Nu ga ik mijn dingetje daarop monteren. Ziet allemaal een beetje goed. Dat is weer een krasjes. Ook een eertopje. En zet dat dus gewoon op. Alzo. Kan ik kijken of dat erop krijgen? Ja.
Want ik ga dan een voorzichtje omdraaien, zodat ik dan nu een schoon wasje kunnen rondmonteren, zodat je dan met een schoon in overgang zet en dat dat ook stevig aan elkaar hangt. Hé, versta je het een beetje? Dus een sausjesje, moet niet dikke zijn. Ik ga een klein beetje de camera draaien, dat niet zie. Dat ik pijs dat je het een beetje beter gaat zien. Ja, voilà, dat gaat beter zien. Hé? Zo, ja, dus je doet de sausjesje. En die schoenen zijn. En leg dat de schoenen rond. De overheid pak dat schoenen weg. Mijn spotel. Ga dat proper gaan afvullen. Ik zet een spotelje, het is een klein spotelje, ik had het toegang, maar voor dat toe is het wel een heel goed dingetje, ook omdat er een hele mooie curve in zit hier. Waardoor dat je die connectie tussen je eierpotje en je beentjes wel schoon kan maken. Het is wel belangrijk dat je dat doet, zodanig dat dat gewoon aan elkaar hangt. Toen ik ook wel heen, dat je zo die lijn hebt, dat dat een beetje netjes is. En elegant, toch? En de verder dat een dinosaurus elegant kan zijn. Top. Voilà. Ik ga nu eerst een keer dat ik mijn tabletje zet met de kitty. Wat dat hier een beetje treffelen is. Maar Eddie, je vindt hier dat ik ook zo goed bezig ben. Dus, hoe kan ik dat oordeel nog vertrouwen eigenlijk? Kijk, voilà. Maar nu wel een keer aan het kijken dat dat redelijk zo een beetje recht is. Maar voor een nuvelneerdopje, dat moet niet perfect zijn. Hoe je nee doorheen kan, is dat meer dan genoeg. Oké, goed. Pootjes. Ik ga dan nu nageltjes, of vingers, of de kist. Dus, een fin wasje. Of een dik wasje, voor hoe lang dat je wilt eigenlijk. Maar eigenlijk, hoe dan ik eigenlijk bekijkt, dat ze wel super tof zijn. Zet de scootjes aan. En je hebt ook al meer dopje, gewoon met twee beentjes en scootjes. Hoe cool zou dat niet zijn? En toen doe je hier twee arms, die naar daar gaan. En dan krijg je al een ventje. Dus, sausjesje. Ik ga er 16 van ons nemen. Ik ga er ook een puntje aan als niet, want er moet dan een beetje nageltjes aan zijn, vind ik het toch. En je werkt dat doet, zover of je dat samen wil. Voilà, zo. En een klein beetje slip aan doen, aan mijn vinderbust ook. En zo. Ik ga staan in de midden, en nu wel, moet je gerust die poten, dat moet niet plat de rib zitten. Je moet dat een klein beetje laten ja, krommen zo. Ik vind dat zo nog tof. Zet het toch een beetje speelsheid in. En is die niet een beetje langer dan die andere? Ik vind dat zeker niet erg. Dan moet dat zeker een beetje, zelfs een beetje uitkomen of zo. Ik vind dat nog wat aan. Dat plaatje werd eronder gemonteerd, een beetje voor de stevigheid, omdat het toch een redelijk groot stuk is en heb twee pootjes, is toch ook wel een beetje
delicaat, hè. Dus daarom. Maar like dat koetje dat gemaakt hè, dat hoeft niet een plaatje. Ik kan daar als een tier laten mooi staan. Om het even een klein beetje vast te leggen. Zo, voilà. Kijk, mijn al dat. De staart. Ik ga een beetje aan de kant zetten hier. Hè. Wat moet je nu weer plakken? Ik ga de kant met een andere beelden pakken. Hè, want er zijn dan ook een paar dingen die kunnen misgaan. Hoe kan er misgaan dat je staart veel te zwaar is, waardoor je een stuk gaat kanten? Hè. Maar, ik ga tegengewicht te geven met zijn kop. Dus ik ga eerst die staart eraan zetten. Best ga ik die in mijn kop maken, hè, zodat dat rap stevig blijft staan en dat dat in balans is. Hè. Dus let er een beetje op, als je een hele zware staart maakt, dat je ook gewoon moet een zwaar hoofd maken of zware poten, zodat dat qua ding een beetje evenredig is. Hè. Dus, rollen een kegel. En nu ga ik dat weer mijn perceel insteken, om de achterkant van mijn perceel. Ik ga dat weer doen. Okay. Maar, ik heb hier dat ik hier zo een beetje de buitenkant van mijn tafel heb. Ik vind dat handiger, omdat ik zo moet rond op de tafel zelf. Voilà. Oeps. Kijk, zie je het? Okay. Dan heb je heel schoon kegeltje met de hout in en heb je eigenlijk ook een beetje gerotten eraan. Okay. Goed. Hoe ga ik dat dan nog aan tegenzetten? Dus, hier gaat er heel veel lucht uit het bakken komen. Eigenlijk technisch gezien zou ik daar moet een gat doen voor dat te doen. Maar in een eigen dopje vind ik dat nu niet zo mooi wat er daar een gat in is. Dus ik ga in de plekken en de onderkant van mijn kegeltje ga ik een gatje doen. Je gaat het dan nooit zien. Maar toch gaat die lucht als gewoon uit kunnen. Zodanig dat we hier een gatje moet doen. Dus een beetje krasjes. Ook. Voilà. Je slip niet te nat werken, meisje. Je ziet maar hele zachte klei bezig. Hé. Het is geen pottenbrein dat we doen. Het is boetseren. Toen hij niet zoveel water nodig. Ik ga eerst kijken hier, meisje, dat dat hier een beetje in het midden zit. Ja. Oké, zo. Hé. Ik ga hem een keer loslaten. Ja, zie je dat? Zie je hem gaan? Hé. Voilà. Dus. Mijn staart is gemaakt, maar dat komt goed. En nu ga ik die in de kop ook doen, apart. Zodat we bijna tegelijkertijd aan elkaar kunnen monteren. Dat we in die balans blijven zitten. Dus voor die kop ga ik eerst een beetje de nekken gaan maken. Hier doe ik een duimpotje. Een bolletje, een beetje uit te duwen. Nee, ga door langs. Deze niet, ook dat we gaan monteren, dat dat door gaan naar beneden valt. We zien wel. Hè? Dus, het zesde principe, like van mijn startje, zo ik ook niet hermen dat er hier een gatje in is. Dus ga ik hier van onder ook weer een gatje doen. Klein beetje slippen, niet te veel. Goed kijken dat mijn gatje van onder zit. Voilà. Komt dat daar een beetje over, kun je dat gerust aan elkaar goed zien. Ja, dat gaat hier rond van de eerste keer. Omdat het een beetje lichter is. Hé. Dus je moet zien, dat is gewoon aan. Zorg dat hier ook een beetje proper is hier. Maar versta je hoe je met hoe je eierdopje niet laten drogen net, dat je dat dat een beetje te vas is, voordat je eigenlijk hebt te boetseren, waardoor je dat als een vorm verliest. Hier ook schoon aan boetseren, aan de onderkant. Oh ja, nou, wel domme draaiende vorm, kun je dat perfect doen. Hè. Dat is hier een klein beetje tegen mijn naam, maar ik ga toch proberen om die nekken schoon uit te boetseren, dat ik zo schoon met hier die holte zetten, die curve zetten. Ik zie dat wel uit het her.
Hier een beetje proper nog. Ja. En ik kijk nog dat startje dat ze aanzetten nu. Dat er nog wat omkeren. Ik ga proberen. Nee, kijk. Dat gaat onze balans zoeken. Gewoon met die nekken door aan te zetten nu. Het is nog een klein beetje teer, maar om ze een beetje in de kop te gaan halen, komt het goed. Voilà. Ik ga juist een keer met mijn lierke. Dan kun schoenen kunnen dat aan elkaar zetten. Hoe je dat hier een wasje rondlegt, dan moet je dat ook doen. Dan moet je dat ook doen. Voor dat dan te boetseren. Maar ik boetseer nog hier en zo. Omdat ik vind dat je daar eigenlijk ook een wasje rondlegt, krijg je gewoon een heel zwaar resultaat. Zo. Voilà. Zo. Je toch nog de neiging om een klein beetje te kantelen. Maar, ça va. Nu voor de kop. Ga ik weer een bolletje natuurlijk. Nee. Afhankelijk van hoe dat je dat wilt, kun je dat zwaar maken of fin. Je hebt weer verschillende soorten dino's. Dus. Ga niet te zwaar maken ook, dat je nu de kant niet omgekeerd. Ik ga het nu doen. Ik ga nu wel hier een gatje in doen. Dat maakt nu niet uit dat er hier nu een gatje is. Voor dus een lucht hier weg. Dan ik kijk niet wat dat hier heeft. Bij dat kan ik nog zitten gaan laten. Ik ga hem een keer laten naar links kijken. Voilà. En zo. Ik ga wel een beetje mijn spotelijke gebruiken. Ik boetseer het heel her met mijn vingers, maar hou, soms moet je wel een beetje vinder te gebruiken. Omdat je anders te veel druk mag geven, versta je het? Kijk, zelfs eigenlijk mijn structuur van mijn spotel vind ik eigenlijk schoon. Kan je hem perfect zo laten, voor je beestje. Ik vind dat eigenlijk nog schoon. Maar nu zie je dat wat wel gaan, van mij. Ik ga het hier met zijn vrienden. Zo wel. Maar een beetje naar die neuzen verder uitvrijden, dat dat wat puntiger is. Maar je zou zo regenen, zeg weer. Tjoe toch. Ziet, toch nog de neiging om een beetje te vervormen. Je mag het misschien nog een klein beetje droger geweest zijn. Oh ja, dat vind ik wel tof. Ja, ik vind nu een kop vrij tof. Wat vorm. Nu nog een beetje van onder, maar ik moet nog een beetje vaststaan. Voilà. En zo. Ik zal net met je scheef staan, zo kunnen. Een beetje raken. Voilà, oké. Ja, vrij tof. Goed. Oké. Ogen. Niet te veel spellen maken als nodig. Het zijn eigenlijk gewoon twee bolletjes. Ze zijn een beetje te groot, die. Twee kleine bolletjes. Dat ga ik niet gaan amputeren. Dat ga ik gewoon rip halen met een klein beetje slip of een beetje water. Dan heb ik er een duwtje. Wel een beetje kijken, dat is een beetje de zesde wortelstoon. En dat kun je eigenlijk best doen er eigenlijk van bovenaf naar te kijken. Zo dan is een beetje de zesde wortel en breedte staan. Oké, nu ga ik dan nog ooglidjes aan doen. Dat is eigenlijk een fin worstje.
de andere kant ook. We zijn een beetje blij met de oogledertjes, maar nu voor die dino vind ik dat nu niet erg dat hij zo tuikje is. Dus oogleden doen heel veel aan de mimiek van je nazichten. Dus als je echt wil dat hij tuikje, moet je dat hoekje heel stuk naar beneden laten zakken. Ja, momento. Dan komt die volledig in orde. Goed. Dingetjes. Neuzenhaartjes. Dus hier. Top van zijn neusje. Ik zie dat ze moeilijker nog een beetje scheef staat. Hier. Schoenen. Gewoon met een brochettenstokje. Of hier een naaldje. Die dorkje. En tussen. Hier. Zit er ook weer nog een luchthaartje in. En nu is de mond ook eigenlijk gewoon. Gewoon met mijn needle toe ook. Zo. Omdat het een beetje glittig is. Ja. Voilà. Zo. Moest je wel, kan je hem ook openzetten. Hé? Hoe doe je dat nu? Je pakt een mesje. En wat dat je eigenlijk je streepje gezet hebt. Sneaker, hè. Zo. Met je mesje ga je dat een beetje gaan opentrekken. Zie je het? Hey? Ja, cool. Hey? En nu wel, kun je er nog een tong in steken. Toen gaan we er heel over. Hey? Maar je neus nog wel een keer. En eigenlijk, dinosaurussen, ik denk dat een soort reptiel geweest zijn. Schiet niet dood, het was niet juist is dat je zei. Dus, ik zou toch misschien gaan voor een gespleten tongen. Okay. Zo, en gewoon zo met een klein beetje slip. Ga je dat toch aan insteken. We gaan ook een puntje aan doen. Zo. Voilà. Ik ben al dat. Ik weet niet of nou heb een dino gelukt nu. Je staat zo mooi een beetje geëvolueerd. En een reptielachtig beest, maar whatever, hé, dat mag. Maar zo die dino's al zo van die korte armtjes vroeger, hé, heel vroeger. Dus hoe doe je dat? Hè? Je pakt een bolletje en je snijdt dat redelijk goed in tweeën, hé, dat je een beetje hele deel neemt. Ja. Dan rooi je dat weer worstjes van. Probeer dat een beetje het zaaste te doen. Ja, het is niet het zaaste. Zo. Oké. Door wat je sneeuw net, moet je het een beetje rond. En doe je het een beetje plat. En je hebt twee insnijdingen. En je maakt dat weer een beetje rond. Dat dan niet meer zo vierkant is. Een beetje pruts. Maar doe je beste. Ja. Oké. Dus dat dan mijn korte. Kijk dat dan een T-Rex was, die zo van die korte potjes had. Hé, dus, een beetje, zo'n melletje duwen. Hé. Want als je goed kijkt, stonden die potjes ook zo een beetje in een hoekje. Gewoon afrijden. Nog. Ik heb nog een beetje het zaast gezet. Zo.
En dan haal ik kijken naar de vorm van mijn eierdopje. Maar ça va. Omdat ik dat inderdaad laten drogen heb, is dat een klein beetje gelijk gebleven. Maar, like dat ik al gezegd heb, mocht het een klein beetje meer geweest zijn. Dan ga ik nog, als het een beetje droger is, ga ik het nog een keer over met mijn penseeltje. Al mijn prutsjes zijn dan een beetje weg. Maar overwerk dat niet, zeker niet van die dinootjes. Maar goed, als dat een beetje ruwer is, wil je dat wel glazuren. Dan kan dat echt wel mooi zijn. Zo. Kijk, voilà. Dat was mijn dino / augedesachtige fantasiefiguren en eierdop. Ik hoop dat je ervan genoten hebt, zeker voor de kindjes. Als je materiaal nodig hebt, kun je Roosan naar de winkel komen. Ben ook open tussen kerst en nieuwjaar. Als je een beetje klei wil of een beetje glazuren. Dus, altijd welkom. Ik zou zeggen... Prettige fiesta, mensen. Geniet ervan, van je menage, je familie. Maar eigenlijk moet je dat altijd doen. Dus, tot de volgende week. Pees dat misschien de volgende week gaat doen voor hem te glazuren. Dat wel ook een keer zo tof zijn, voordat ik het te zien. Dus, pees dat dan voor de volgende week gaat zijn. Doei. Salutjes.